Je weet, ik heb nou vanochtend die story gehoord van die arme stomme ou. Hij zit daar in een eenzame kroegje en hij net toen zijn glas, die drank wil optillen. Toen kwam er zo'n groot man en die man vat zijn drank en hij drank het hem uit. Die stomme ou raakt aan die huil. Maar hij huil. Dat die man wat hem nou wil ingedoen het, is de helemaal oorblaf en hij weet niet wat hij dat doen is. Hij zei, nee, wacht meneer, want het is jammer man, dat ik nou jou... Waarom huil jij nou zo verschrikkelijk? Hij zei, nee man. Ik vanmorgen wakker word. Toen zei mijn vrouw van mij, zij gaan mij nou verlaten. En ik nog eerst dat verwerken, dus stap ik uit, dus mijn kar gesteld. Hier ligt mijn olieflang hondje, wat ik van kinderdag doodgereden in het pad. Toen hij de stap, hier ligt Fred, die bierman zijn kat, mijn kanarie, wat zag ons zo mooi vleet. En op pad werk toen belde mijn secretaresse en ze zei, de baas zei, ik hoef je werk, toen kom ik, dus gezegd. Hij zei, nou kom ik hier naartoe en hier komt vat die, mijn glas en druk mijn graf uit voor ik nog